Money is a tool. So what do? A tool is preparing stuff.
generation, even a harder one. And this is what the Here doen. En mijn maat is ook en je zegt niet, en als je de volgende mening en als je lieve alone, boy, she's doing something beautiful. Why? But the truth is, she's preparing me for my burial. That is what made you offering a gift to do. It was prepare the kingdom of God. Because it is you. And you don't even know how to do. So you surrender it unto God. Als het nog niet onze plaats surrender it because ons achterheen. En hier is het huis moet zeggen met glorified. When you come to the house of God, you surrender your gift unto God. En we zien dat ik ben nog zo'n keertje. En ik vat me naar Eiland. Nou, Eiland zit ik er nog niet op de af. Ik zeg, ja. En hij wil nou van Isaac geven die. En de Heer zegt, stop Eiland. Now I know. Zie, maar wie dat ons er weer was, ons moet ons op die geef, dan moet ons ons samen water binnen de wetenschap. Ons moet niks praten. Ons moet het doen, als het worship, en ons moet het zijn reden. En God zal zeggen, now I know. En toen zei Heer, is dit now I know? Maar wat is hij prepare? Dit was really every day. En wanneer was het doen? Eigenlijk was het doen, want dat kan je niet doen, van God was. En de Heer zegt mij, paar generations van die dag af was Jezus op mijn zonne af gecrucified. Because God wil hij met God gaan. So Abraham heeft van Isaac prepared for Jesus op de so als hij ook nog wat wil doen, dan is het when you come to the Lord, wat iemand zei, ik heb in uw hart en wat die Heer op uw hart gedaan. Zij zei, Lord, I surrender it. En dan laat het een act of worship unto the Lord. En daar is goed dat ons uitmisbaar is. Die sê by mense institution, dat is een worship. Come here without giving me worship God. Sê, Heer, ek surrender. Because wat ek surrender, het nie klaar in my hart gesit. Because all good and perfect gifts come from the Lord. He owned a kingdom and a counseling. So dit is een uitzoeker en het is nou maar iemand houdt hem van God af. So mensen gaan die wel, sê yourself, I want to surrender this one. Ik wil het geen nooit meer van praten. Because the scripture said, every seed must die. And guys must surrender because it's in your awesome. As I came this, as when you get right word, they came this. I see gaan dood, I dag worden. Die sê nie dat, ons skills waar hier ons mis die hand van God. Wat die scripture sê, nothing leaves heaven until it gives you home. Heaven gaan nie God release as aan die worship is. Verstaan? Soos kry sy attitude, Here, ons is lief vir U. Ons dien nie because ons soek die koninkryk van die Here. En ons prepare en stuff. Sodat die koninkryk van God kan geskied word. Amen? As jy nog geprys, miskien die Here prys. Amen? Ons kan ons surrender hier, amen? Amen? Lord, you are good and you're good. Hallelujah!
we have worshiped unto you. We have surrendered what we have in our hands to you. Father, I pray that you will pour out your glory. Touch us afresh in the mighty name of Jesus. Father, fill our lives with your glory. Supply all our needs with your glory. In the mighty name of Jesus. Restore our worship, Lord, when we give unto you. In the mighty name of Jesus. Fill us, Lord. Open our heaven and pour us out the glory of God. In Jesus' name. Amen.